Heel voorzichtig. Zo hit als het kist. Zo, hinder. Hinder. Ja, toch maar. Wow! Een nieuwe vlog. We zijn bezig met de laatste dingetjes in het theatergebouw te maken. En het is heel mooi waar, dus we krijgen een bakje koffie, boeten neer. En had ze wel lekker wat zezen. Wat was deze had ze? Ze is het feest, jongen, hè? Was nice uit. En ja, daar is Joert Buurs. Wat doet Dat is een heel Jara? prettig liedje. Wat doet Jara? Dat is heel fel. Dat is een beetje fel, hè? Ja. Misschien. Zie, En we gaan kooien van zaken, een pannakooi. En die van het goed hier. Best, maar shit, past mooi. Voorzichtig, maar het steekt niet aan. Ja, komt in, buk in. Nou, dan mag het helemaal blauw, Joet. Wat ga je leven? Achter slot en grendel. Oh, heerlijk. Lekker rustig. Kijk zo'n ding thuis, hè? Verloos en vanken. Ja, ik kan de liedjesbandjes in, hè? Want je kan zwemmen, maar de liedjes net en daar is wetter. Dus ik kan de liedjes hier in bordje, hè? Ik vind het klaar. Ja, maar dit is toch... Dan springen we in jaren. Let maar zien als dat kist. Oké. Grapke. Maar ik denk dat het koud is dat jaren liggen. Was maar vielen met de vinger. Vielen met de vinger. Is het koud? Oh, was er net in koekje leven. Heel voorzichtig. Was maar vielen hoe koud het nog is. Dat was nog net niet, hè? Net heel koud. Oh. Koud wetter. Ja, als er helemaal in lijst wordt het koud, denk ik. Ja, dat komt. In de kooi weg. Maar bij de kennis zo, ze ben binnen dus mijn kastje nog bezig. Er is al één kastje klaar. Check dit. Kastje. En hier. Nou, het is maar goed dat Ilse dit doet en ik net. Nou, ik ben net zo handig. Ah ja, verschil met de blauwe, hè? De ene had een camera in de hoorn en de oren en boven zien. Nou ja, zo doe je beide wat. Nou, weekend. Nou, zaak zien hoe is dat? Nou, en dat is aardig veel, want ik ben je daar, hè? Daar helemaal. Ik ben omheen. Zie maar even rond. Wow. Oké, we gaan dus nog een zaken staan. En... Oh, ik ben je bedoeld. En we gaan... Ik bedoel, zijn mijn broers? Ja. Zaken, ren eens even van al daar de roe heen en dan film ik die. Zo hit als het kist. Zo, hinder! Hinder! Kom maar even omheen. Ja, dan wat doe de hek het? Boeken! Hey. Zaken dat boek even in de kennel. Sketchelen. Eeuwie, ze kroeken. Oh, smeerpoets. Nee, heel dat. Ja, heel had er ook last van. Hey, nou wil jaren wel een stukje vallen is in het Fries. En nou hier is een heel mooi verhaaltje, zag. Want hoe heet het verhaaltje? Ja. Shit. Mijn tante in de auto. Tante Maartje komt duwen. Dat is heerlijk. Janneke mij haar mooie jurk aan. Ha. En Jip krijgt een nieuwe broek aan. Want tante Maartje komt met haar auto. En Jip en Janneke mij. Toet, er is de auto. Shit, dus wat zit er op de E? Daar. Ja, dan wordt het daar. Ja, daar is de auto. Jip en Janneke draven naar boeten. Ik wil voorin op Jip. Nee, schreeuwt Janneke. Ik mij voorin. Het is mijn tante. Die hem naar achterin, zei tante Maartje. Dan mat. Dat mat. Daar gaan ze allebei achterin.
wat riekt het lekker. En zo het de wien ruust. Roest. Shit, een dakje met een oor. Krijg zoals hoes. Hier zit roest. Door die vingers een beetje meestal. Roest. Ja, roest wordt het dan. De wien. Is dat. Om haar in hinnen. Het is fijn. Hier stop je weer even, zei tante Maartje. Zaak even doorheen. Wie tante Blatje mij Matje. ook. Matje. Wie tante Matje mij altijd alles. En nou gaan we weer om op tante Daar rieden ze weer. 1 hegermast. Dus de 1 te 4 naar beneden. Daar rieden ze Daar weer. rieden ze weg. En het diet zou het. En de wind roest. Wat is het toch heerlijk om in tante Matje te wijzen. Te hebben. Wat is het toch heerlijk om een tante Matje te hebben. En Een tante mij een auto. tante met een auto. Wauw, Jara. Klasse, meid. Hey, ik krijg nieuwe tafelpoorten. Joepie. Elke zelf weer maken. En wat filter onder. Het is een beschadiging. Oeps. Ja. En dan broeken we dezelfde tafel. Varken Timmermans zo even een stukje draagskaven, zaagjes zeg maar. En dan komen deze poort eronder. Met er een beetje stoerder. Ondertussen kan ik met eten multitasken, geen multitasken. En hier lijkt nog eentje. Ah, Wiefke! Als een paar vakkers in mijn huis, ik even stafzooien, dat is leef. Zeker. Maak er eerst een bende van, hè? Oh, Boeken had je mooi rotzooi maken. Ik let op. Ik moet opletten. Ja. Ja, toch maar. Wow! Babyproof zaagje, want ja, dan maakt het nogal lawaai. Ik wil dan maar even houden bij. Dit ding broek ik altijd van zaken, want de festivals of zo gingen, of naar muziek of weet ik veel. Die zaken op. Cool man. Hele horen tafel, zei. Doei! Doei, bedankt! Maar zaken. Wat hij de vakken maken, hè? Ja. Hij gaat de poort maken en vakken had de orde eraf zagen. En als de jaren de neerpoorten eronder zetten, is nog net een coole tafel, hoor. Zit er onder terug. Hallo! Oh, ja, mooi. Cool, hè? Mooi, Wim. Wat vet. Yes. Hey, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je dan. En jou eens even een toenkameg, een dikke like. En als het dan toch dwalen bent, download echt de Chill app van die tablet als op telefoon. En dan is het altijd op beheerten van uw dwalen. Doei!